Maar het gaat stormen. Stormen in je leven. En niet zomaar een klein beetje. Maar het is een onnatuurlijke storm. Want de scheepslieden die hebben nog nooit zoiets meegemaakt. En Jona? Jona slaapt. Slaapt. Ja, een hele aparte slaap. Net zo'n slaap als bij Adam, toen God een rib uit zijn lijf nam. Het was geen gewone slaap. En God nam een rib om Eva te bouwen uit de rib van Adam. Zo slaapt Jona. Is net als bij die Emmausgangers, hè? En hun ogen werden gehouden dat ze het niet zagen dat hij het was. Jona wordt in slaap gehouden. U slaapt toch niet, hè? Misschien is dat scheepje wel de kerk in de woeste baren van de zee. En het is toch niet zo dat dat scheepje de kerk door uw ongehoorzaamheid in de storm terechtgekomen is? Het is zo makkelijk om anderen de schuld ergens van te geven, ook in de kerk. Maar waarom stormt het eigenlijk? Misschien omdat u wel ligt te slapen. Hè? En de wereld die is wakker. De wereld is wakker en de kerk die slaapt. Huichelaar. Wij hadden Jona afgeschreven. Jona had alle kenmerken van een verworpene. Jona slaapt in het ruim van het schip. En God gebruikt die man of die vrouw of je buurman die misschien nergens aan doet. En die tegen jou zegt, ben jij een christen? Want dat ik het niet mag doen, maar dat jij het niet mag doen. En jij doet het. De wereld die weet soms beter wat een waar christen is, als dat de wereld het van de wereld weet. Er wordt op u gelet. Door je kinderen. Wat er uit je mond komt. En hoe je omgaat met je naasten. Het is toch niet zo dat u ligt te slapen. En als u nou slaapt als het wind stil is, dan kan ik het nog uitleggen. Maar als je slaapt als het windkracht 10 is, dat kan toch niet? Jona slaapt. Een diepe slaap. En Jona moet wakker gemaakt worden door de wereld. En de wereld die zegt, je bent een hardslapende. Jona, een kind van God, van zijn plek. Je zou toch van je plek zijn? Je zou toch geen gemeenschap meer hebben met je meester? Je zou toch de liefde van God in Christus niet meer ervaren? Dat je dood lijkt, geesteloos of alles uitgeblust is. Jona toch, ben jij dominee? Ben jij ouderling of diaken? Jona, schaam je eigen voor de wereld. Jona schaamt zich nog niet eens.